je vibration lezen voor de boot, de Steenbok Sun Moon Horizon sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Dit is de 4e week. De week begint van 21 tot en met 21 tot en met 27. Het is de week van de liefde. Het is de week waar sommige van jullie Steenbok realiseren dat er is niemand anders daar voor jou. Het is de week dat jullie gaat even liefde aan je kind of je kinderen gaan geven. Van wekens dat je realiseert de deceptiveness dat is getransformeerd tussen jij en je kind. Ik zie een genezing tussen de moeder en de vader, de kind en de ouders. En de mensen, family, genezing. Oké? Dus dat is best wel positief. Sommige van jullie jonge mensen willen een nieuwe start. Maar ik zie dat er is een onderzoek over geld. Whatever the issue is, there is een onderzoek. Ik ga het even kijken. Ik moet het best wel weten. Want dat is in de central from your read lezing. Er is een onderzoek. De as van staven, je wil een nieuwe start. Maar ik zie dat er is een onderzoek over geld. Met een man. Nieuws komt. En een nieuwe start voor een kind. Oké, een nieuwe start. Dus er was een onderzoek over een man. Jullie mannen. En het heeft mee te maken met een nieuwe start. Maar ik zie dat whatever de onderzoek voor jullie mannen in deze week, dat wil een nieuwe start gaan maken. Nieuws komt en je krijgt dat nieuwe start. Dus voor sommige van jullie wachten op een nieuwe start, misschien met de liefde of misschien nieuws over een nieuwe start met je kinderen. Whatever it is, onverwacht geld gaat binnenkomen omdat ze gaat even realiseren wat is gespeeld. Nou, we gaan even verder. Sommige van jullie hebben wat zorgen. Whatever the issue is, situatie. Daar zorgen, dat komt in voor jullie. Omdat jullie zien niet een issue. Je ziet niet wat precies is gespeeld. Maar bij het eind van de week, de waarheid gaat even boven water komen. Dus sommige van jullie hebben zorgen over een issue en een situatie. En whatever the issue en situatie is, je kan het nu niet zien, maar op het eind van de week, dat gaat best wel uitkomen. Sommige van jullie hebben een issue met je moeder. Sommige van jullie, dat is 18 tot en met 45. Je draagt heel veel moeilijkheden. En het komt door je moeder. Als je moeder is een boodschatter. Door je moeder draag je heel veel issues en situaties en moeilijkheden. En je zoekt een resolutie in deze week. Nogmaals, als ik heb gezegd, sommige van jullie willen een nieuwe start. De nieuwe start wil komen. Ik zie een onderzoek dat is plaatsgenomen. Vanwege dat sommige van jullie hebben zorgen over een nieuwe start. Maar het gaat toch komen. De onderzoek is nog steeds aan de gang. Maar daar komt nieuws hier over deze nieuwe start. Sommige van jullie hebben een issue met een organisatie. En het heeft mee te maken met je werk. Je krijgt even wat om te horen. En ik wil weten wat voor nieuws komt binnen over je werk en dus organisatie. Oké, dus voor de Steenbok. Wat is een bericht over je werk? Want de beoordelen is in het omgekeerd. Wat is de bericht hierover? Een friend. Oké, dus maak geen zorgen. Absoluut niet. Vanwege doordat jij en een vriend of zo gaat besluit om samen te gaan werken. En de nieuws dat je krijgt is goed nieuws. Vanwege doordat ze realiseren de werk dat jullie hebben ingegeven. Nou, als het op de werkvloer, het is goed als je krijgt een nieuwe contract. So de nieuws dat je krijgt over je werk is goed nieuws, omdat de ring is altijd
Goed nieuws over contract. De ring is over contract. Een nieuwe werkgever gaat binnenkomen voor jullie. Dus dat is zeer, zeer positief. Oké, zeer positief. Now, success. Jullie gaan succesvol overkomen een issue. En de issue heeft mee te maken met een boodschappenpersoon of een creative persoon. En je gaat even realiseren dat je gaat even op zoek naar iets beter. Oké, je gaat even op zoek naar iets beter. Dus whatever it is dat jullie hebben met een vis, een boodschappenpersoon of een watermanpersoon of een watermanpersoon, laat het, want je krijgt iets beter, oké? De moeilijkheden dat spelen, oké. Dus, there was some deceptiveness en mensen in de rechter zitten de deceptiveness uit te zoeken. Okay, there was some leugens en deceptiveness en mensen in overheid, instantie of zo hebben het uitgezocht en hebben uitgevonden wat is gebeurd. En dat lies en deceptiveness en de diefte komt nou tot een eind en je wordt succesvol uitgekomen uit deze issue of situatie. En het heeft ermee te maken met jullie dames. Jullie dames, die gaat echt uitzoeken wat precies is gebeurd. Mensen met kinderen en je kinderen is in slechte water komt varen. Je kinderen komt best wel uit. Oké, je kinderen komen best wel out of deze issue. Ik ga het even zien dat mensen in makkelijke plaats gaat best wel jou helpen om je kind uit deze issue en situatie uit te brengen. Ik zie een positive alignment van energy. Dat gaat best wel opkomen voor jullie en jullie kinderen. Oké, whatever the issue is, whatever dat is gespeeld. Jullie en je kinderen komen uit op de moeilijke situatie. Het is een week van liefde waar mensen realiseren. Hey, weet je wat? Goed en aardig. Ik besloten, weet je, met deze persoon. Ik laat iedereen achter mij. Ik ga vooruit. Ik ga kiezen voor deze persoon. En dat gaat jullie doen. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne week. Namaste, tot volgende keer.